je erover om zoiets te verzamelen? We hebben eigenlijk vanaf dat we ons kennengelernd hebben, zijn we daarmee begonnen. Ik ben een ingenieur, ik interesseer me voor alles wat mechanisch is eigenlijk. Ik ben een mechanische ingenieur. Ik knap dingen op. Ik vind dat een zonde als iets in de vuilnisbak komt. Vind jij jammer? Ik vind dat jammer. Dan neem ik dat met naar huis en ga ik dat opknappen. Is dat een echte, die helm? Nee, het is nep. Nou, nee, ik vraag dat omdat echte, daar is heel moeilijk aan te komen. Die zijn moeilijk aan te komen, ja. Dat is wat we meegebracht hebben uit India. Maar dus die heb je wel meegenomen van een van jullie reizen? Ja. Mount Everest. Ja. Dat kunnen niet veel mensen zeggen. Niet iedereen. En dan met de boekhoes vastelavondsvlak. Nee! Ja. Nee, geweldig. Maar we hebben ieder jaar geprobeerd iets spannends te doen. Amazones, gorilla-trekking in Oeganda. We gingen gewoon met Indianen in de Amazones wonen voor een paar weken. Met de motor in de Sahara. Wat zijn dit? Dat zijn piranhas. Heb ik ook een keer gedaan. Ja? Ja. Vind lekker hoor. Nou, wij hebben ze aan de schipper van het bootje gegeven. Oh ja. Dat was zijn avondeten dan. Oké. Maar het was, er werd wel afgeraden om te gaan zwemmen. Ik heb daarmee gezwommen. Die pikken op die bijnen of zo wat, maar dat was niet zo gevaarlijk. Echt niet. Okay. Maar er zijn verschillende soorten van piranhas. Hé, maar dit is echt een beetje wat jij net zei. Wij willen graag onderdeel uitmaken van de... Ja. Of onderdeel, we willen proeven van de cultuur. Ja. Kijk, dit zijn niet de gemiddelde toeristische foto's, in hè? principe was dat een beetje oorlogsgebied. Er waren veel problemen daar, maar dat was heel leuk om te zien. Om die mensen, die meningen van die mensen wat daar wonen te horen. Ja. Hoe hoog zijn jullie trouwens geweest, Mount Everest? 7.500 meter. We zijn niet helemaal tot boven geweest. Je mag dat eigenlijk niet, dat kost veel te veel geld. Maar was alles zonder zuurstof? We hebben geen gids, we hebben geen scherpers. We hebben dat alleen gedaan, alleen ons twee. En we zijn hoger gegaan als wat eigenlijk moog. Geen hoogteziekte gehad? Of, Ja, een beetje. Oké. Maar niet echt, heel erg. Het is onmiskenbaar dat hier want ik zie daar, daar het onvermijdelijke dartboard natuurlijk. Hè, ja, dat moest je hebben. Als Engelsman moest je dat hebben. Als Engelsman moest je dat hebben. Maar er is ook wel een veurliefde voor, nou wat zullen we zeggen? Whisky? Ja, beer? We hebben heel veel verschillende soorten drank meegebracht uit het, van de vakanties. We drinken meestens niks daarvan. Het is alleen voor de show. Af en toe drinken we een. Af en toe drinken we een samen. Maar het is... maar is dit nou verzameling? Ja. Dat zijn dingen die ze ook opgeknapt is in sommige gevallen? Niet alles is opgeknapt, sommige dingen wel. Wat is dit nou, in godsnaam? Ja, de Nederlandse woord daarvoor weet ik niet, knittingmachine. Een breimachine? Een breimachine, ja. Nee! Ik denk van 1800, 1850, van de soort tijd. Irmgards broer, der woont in het klooster in Steyr. En soms als ze aan uitruimen zijn, krijgen we wat. Is hij een geestelijke? Ja, der woont 64 jaar in het klooster. Dat is ook een levensdoel, hè? Dat is een leven, ja. Leven in dienst van God. En dat is het belangrijkste. Ja. Nou, misschien in deze ruimte enigszins
apart vind ik je staat hier tussen allerlei dingen uit de geschiedenis, industriële revolutie, industriële revolutie. Maar als je dan zo'n enorme flatscreen ziet, wat voor functie heeft de televisie? Nou, de laatste jaren was het minder, maar we hebben altijd spannende voetbalwedstrijden hier gekeken. Als Nederland speelt in de EK, WK, soms hebben we 20, 30 man hier binnen. Ruimen we alles uit en dan zitten we hier met veel mensen voetbal te kijken. Is heel leuk, maar ja, Nederland was niet zo goed de laatste tijd. Dan is het minder geworden. En dan met de corona mogen we toch niemand hier hebben. Maar hoe zit het dan? Maar Ehrmagaard die kijkt dan ook voetbal? Ja. Maar is die dan voor Duitsland of voor Nederland? Of ben jij voor Engeland of voor Nederland of allemaal? Nou, ik ben nooit voor Duits, dat moet ik wel toegeven. Maar Ehrmagaard die houdt voor Engeland, Duitsland en Nederland. Ja. Heel diplomatisch. Ja. Ik probeer voor Nederland te draaien. Lukt niet altijd. Maar jij houdt het Engelse voetbal ook nog een beetje bij? Jazeker. Waar kom jij oorspronkelijk vandaan dan? Van Luton. Luton? Luton Town? Ja, precies. Ja, wat spelen die tegenwoordig nog? Die spelen in de Championship. Oh, dus dat is de tweede divisie? Liga, ja. Ze zijn op de 12e plaats, dat is niet verkeerd. Kom je nog wel eens in die contraien? Heb je nog familie wonen in Luton? Mijn opa woont in Luton. Als Ehrmagaard ziek was hij ook ziek. We hebben hem hier naartoe gebracht. En hij is hier, hij had hier een heel goede jaar gehad. Hij is nu overleden, maar... Jouw opa? Mijn opa. Maar als we hem op bezoek waren, gingen we ook regelmatig naar het voetbalstadion. Is dat nog zo'n typisch Engels voetbalstadion? Een beetje ouderwets? Dat is heel ouderwets. Van Luton? Volgens mij was dat in het jaar 1880 gebouwd. Het is alles hout. Als die mensen beginnen te stampen, dan is een heel mooi geluid. Als ik jong was, ging 25.000 mensen daarin. Nu is het, moest alleen zitten, 6.000 mensen of zo. Maar het is een geweldige stemming daarin. Ja, als je nooit naar een voetbalwedstrijd in Engeland geweest bent, dan weet je niet hoe dat is. Ik heb het geluk gehad dat ik wel eens naar een voetbalwedstrijd in Engeland geweest ben. Het is onvergelijkbaar de sfeer in een voetbalstadion in Engeland. Ik zeg, als ze beginnen You Never Walk Alone te zingen, bijvoorbeeld. Dus ik kreeg de trainen in de ogen, echt. Of zingen ze dat in Luton ook? Nee. Maar die dingen zijn leuk. Wat een prachtig verhaal eigenlijk, dat je allebei uit een ganz andere cultuur komt. Je hebt elkaar gevonden. Op een carnavalsoord in Goch. Ja. Maar je ziet allebei toch wel totaal vernederlandst of verboekeld eigenlijk. We zijn totaal verboekeld, ja. Verboekeld? Ja. Ik ben oude spullen van de boekel aan het zamelen, zodat dat niet wegkomt. Maar dus, ik vind de geschiedenis van boekel ook heel interessant. Leuk man. En een Engelsman die zich druk maakt over de geschiedenis van de boekoel. Ja, chic. En ik heb het niet op het plan ergens anders wonen te gaan. Mooi. Truly unbelievable. Ik heb niet de helft gezien.